Hup. Maakt niet uit, jongen. Hoort erbij. Dat is pas echt... Heb je hem nodig met een pyro? Heeft niemand een pyro of zo? Wat zit er in dat gat, weet je dat? Ja, met daar heb je de grote heen. Dat is nu wel niet eens goed. Oh ja. Goed telt ook, hè? Laat hem niet. Heeft niemand een pyro of zo? Nou, hit! Seven! Seven! Loop maar. Netjes. Kom op, kom op. 4 man voor die ton. 4 man. Ja, kom, let's go, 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 go. Kom. Hit. Oh. Geen medic? Niemand? Dan laat ik hem, dan laat ik hem liggen. Ja. Wat is geel? Hij heeft hem niet op zijn arm! Ja, let's go. Alright dog. Kom. Can you check for the sniper in the front? Whoa. Sniper. Where is he? Oh, he's too far. Too far, yeah. I need 3 other people to get that blue can there. Bring it back to our base. What? He can take us out until we... If you are quick, not. I will be first, okay? Yeah, I'll come to you. Okay? All right. Kom, Patrick. All right. All right, one more. Go. Pak jij hem, je hebt sidearmen. Kom, up, go. Yes, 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 yes. Okay, let's go, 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 go. Cover, cover, cover.
Die kant op rennen, die kant. Ja. Let's go, let's go. Wacht, wacht, wacht. Zijn die met mijn 4 kan? Niet te be met 4. Eenmaal meer, dan kunnen we hem terugbrengen. Ja? Oké, let's go. Hier naar boven, hier naar boven, hier naar boven. Zo ver kan ze niet raken. Mooi. Oh. God damn it. Ed? Goed gedaan, jongen. Oeh. Koppakje nek. Zit er eentje onder bij die houten. Meerdere daar zelfs. Net bij die knop in je snuitstoren. Ja, maar ik weet niet hoe het zit op de linkse flank hier. Jij covert die flank? Ja. Top. S04 voor S0123. We hebben hier hulp nodig bij de Enemy Barrel Police. Kut, ik heb geen kogels meer. Iemand AK? Ja, meer AK. AK, nee, heb ik niet, jongen. Ah, nee. Een bier ook. Moet jij biebers hebben? Ja. Het is wel dat je loader mee hebt, ja. Maar dat moet. Heb je dit cover? Nou, het is geen echte loader, maar het is iets, hè. Kut. En ik mag denken dat real caps een goed idee was. Ja. Leuk, jongen, real caps. Voor CQB is dat leuk, maar voor dit... Hou ze bezig. Zitten nog steeds 2 man daaronder bij die snipertoren? Nee, daarom. Daarom moeten wij deze positie houden. Ja. Want er zit niks meer in die ton, denk ik, of wel? Wat blieft? Er zit niks meer in die ton, denk ik. Nee, die hebben ze leeggemaakt in het. Mooi. Is dat een friendly? Is dat een friendly daar op de bunker hier rechts? Ik heb geen heel bank. Nee. Dat is een enemy. Hebs. IJzeren bunker is vijand. Dit is nog van ons, maar we vallen hier wel continu door, dus kijk uit. Kom erachter. Ik ga naar de... We gaan stoppen. Ga voor door. Ja. We zijn er net 6 van ons naar binnen gerend. Echt, niet zo lang geleden, maar ik ga mee kijken. Ik ben bij. Ah, ze hebben een extra vlag opgehangen. Geel. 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 Ja, ja, ik ga pyro, pyro. Kijk ze allemaal weg. Is het katje zing de pyro? Ja, dat is... We hebben veel vlaggen al, wat is dat? Een banaan ook tegelijkertijd. Banaan! Een steen gooien en dan pyro roepen. Ik ken iemand die dat gedaan heeft met sneakerpaard. Daar vlogen we in. Ik ben bij. Kom op jongens, bij. Ik ben bij, ik ben bij. Ja, ik ben ook bij. Hit! Er staat er een vuurling omhoog. Waar, ik ga naar daar. Geel.
Stop niet, dan gaat ook het midden kan. Zitten wij hier nou nog alleen of wat? Huh? Zitten wij hier nou nog alleen of wat? Ik weet niet of dat helemaal van ons is of niet hoor. Ja, zeker wel. Oké. Oké. En van bunker schieten ze ook af. Bovenop bunker, kijk uit jong, bovenop bunkers. Ja, ze hebben geen schijf kans hoor. Dan heb je alles dicht zitten. Ja, en kijk hoeveel vlaggen we al hebben hangen. 3. Ja. Houd de stok eruit staan, leg de plat richting hun. IJzeren bunker en hun bunker. IJzer en hun bunker. De boerknop net zo lang als hij die touw heeft. Godverdomme, geknopt naar vanavond niet. Meer knopen. Wat een bouwvakker, zit nou nog eens op man! Laat die allemaal knopen joh! Wat doe je nou nog altijd knopen onder je? Ja, dat is goed hoor. Het is te zien dat ik een dochter heb. Die doet hem half beter zelf trekken.